Hallo bewoners van de GameStad en welkom bij een speciale video. Vandaag presenteer ik jullie met trots de nieuwe stijl van een GameStad. Maar dat doe ik niet zomaar. Ik zal eerst vertellen hoe het begon en hoe de afgelopen anderhalf jaar is geweest. Want we bestaan al sinds 4 november 2013. Ik wil even het design vanaf 1 tot nu laten zien en eventjes bespreken. En hieronder zie je nu het eerste design. Hiermee ben ik begonnen. Ik heb het laten designen door Timeless Design ofzo. Ik vond het toen wat leeg, want er was alleen het logo en zwart. En dan heb ik Hallo Bewoners toegevoegd. En ja, en daarna werd er weer iets toegevoegd, de planning. En dit was de old school intro. Nou, die duurde natuurlijk wel iets te lang. En een paar maanden later, toen voegde ik steeds meer mensen toe. Eerst waren we met 7 mensen, toen met 8, toen 9 en zelfs 10. En ja, na een tijdje vond ik dat natuurlijk weer veel te veel. En dan heb ik het hele design weer een beetje omgegooid. En op een gegeven moment gingen de mensen weg, want die hadden geen tijd meer door school. En ja, we bleven dus met 5 mensen over elke keer. Ik wilde rond de 5 mensen houden. En ik wilde eigenlijk iedereen gelijk hebben. Dus dat iedereen recht stond en niet dat ik vooraan stond of weet ik veel wat. En ik bleef maar knutsen met het design, want ik was er helemaal niet blij mee. Dus in juli, toen gooide ik alles om en toen wilde ik een 8-bit, 16-bit design hebben. Die hebben dus nu bijna een jaar dat design. En zoals je ziet had ik een normaal design en een kerstdesign. En nu, na een jaar, vind ik het echt wel goed geweest met het design. En vond ik het wel een goed idee om een compleet ander design te maken. Dus, zie hier, het nieuwe design. Ik ben er heel erg trots op. En het nieuwe logo. Ik ben er echt heel erg blij mee. Ik heb ook nog een wallpaper gemaakt. De link om die te downloaden staat in de beschrijving. En als je deze als achtergrond op je telefoon wilt, tweet me. En laat me weten wat voor telefoon je hebt. Dan kan ik speciaal voor een achtergrond maken. Ook zal ik meer uploaden in plaats van alleen Minecraft minigames en Epic Mod. En GTA soms. Zal ik nog een andere soort GTA video uploaden. En deze boxen nog steeds. Die ga ik opnemen zodra ik mijn lamp binnen heb. Ga ik hele leuke video's daarmee maken. En woensdag of donderdag komt er nog een video online over de Dutch YouTube Gathering. Maar laat weten wat je van dit design vindt. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie ervan vinden. En laat een like achter als je deze video leuk vond. En dan hoop ik jullie de volgende keer weer te zien. Doei! You got a fast car. I want a ticket to anywhere. Maybe we can make a deal. Maybe together we can get somewhere. Oh, any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. But me, myself, I got nothing to prove.